De mensen die echt in de vuurlinie staan, op intensieve zorgen bijvoorbeeld, die zijn helemaal ingepakt. En dan kan je eigenlijk de stethoscoop niet in je oren steken zonder dat je dat beschermmateriaal eigenlijk voor een stukje verwijdert en jezelf dan mogelijk blootstelt om geïnfecteerd te geraken. En daarom dat we op zoek zijn gegaan naar innovatieve oplossingen om toch die basis-follow-up van de patiënten te kunnen garanderen. We hebben een systeem ontwikkeld op basis van 3 klassieke stethoscopen. Die brengen we aan op het lichaam van de patiënt. En in die stethoscopen brengen we normale microfoontjes in. Die microfoonsignalen die nemen we op met een computer die in de intensieve zorgkamer staat. En die data wordt dan doorgestuurd naar een computer buiten de besmette zone, waar de longarts dan de toestand van de patiënt kan inschatten. Ten eerste kunnen we luisteren naar de longgeluiden van onze patiënt en dit kan dag na dag, zodat ook die longgeluiden opgevolgd worden. En nadien is het ook de bedoeling dat we die ganse bibliotheek aan longgeluiden ook gaan analyseren en het verband gaan leggen met bijvoorbeeld de afwijkingen die we zien op de CT-scans van die patiënten. De voordelen van dit systeem zijn ten eerste dat de longarts niet meer in de kamer moet komen van de COVID-19-patiënt om te luisteren naar de long en om op die manier in te schatten wat de toestand van de patiënt is. En ten tweede is een groot voordeel dat het systeem volledig open source is en kan nagebouwd worden overal ter wereld om de druk op intensieve zorgen te verminderen. Wij vonden dit project een heel interessant project om aan mee te werken, omdat het enerzijds verder bouwt op een jaarlange expertise van onze onderzoeksgroep in de Universiteit Antwerpen op gebied van geluidsverwerking. 2, omdat het op enkele weken kon gerealiseerd worden. En 3, omdat het een duidelijke verlichting geeft voor de eerste lijnszorgverleners in de strijd tegen de ziekte. En we hopen de impact van dit project nog te kunnen vergroten door na de testen op het Universitair Ziekenhuis het ook beschikbaar te stellen voor andere ziekenhuizen.